Welkom in Marta's atelier. Ik wil het eventjes hebben over wit. Wat hebben we tot onze beschikking als schilder? Dat is titaanwit en dat is zinkwit. Wat is het verschil tussen de twee? Titaanwit is dekkend, dat zie je hier aan dit zwarte vierkantje. En zinkwit is halfdekkend. Dus je hebt een vierkantje met een stukje zwart en een stukje wit. Wanneer ik nu meng met één van beide, dit is hier titaanwit. Als ik dit hier gebruik en ik doe daar een klein beetje sapgroen bij, dan krijg ik een hele lichte kleur groen. Doe ik nu hetzelfde met zinkwit en ik voeg daar een heel klein beetje sapgroen bij. Dan zie je dat in dit hoopje verf het groen veel meer naar voren komt dan het groen hier in het titaanwit. Dat wil zeggen, als je bijvoorbeeld een heel kleine shift in een bepaald kleur wil krijgen, dat je dan best zinkwit neemt, omdat zinkwit niet zo sterk is als titaanwit. Titaanwit zal de verf veel vlugger in tonale waarde naar beneden halen dan het zinkwit. Dus dit is goed om weten als je bepaalde mengingen met wit wil maken. Daarom gebruik ik ook titaanwit, omdat soms je heel veel van dit zinkwit moet bijvoegen bij een bepaalde kleur om toch aan een bepaalde tonale waarde te geraken. Dit is het witte vaasje in natuurlijk licht. Je ziet, het is heel subtiel qua variatie licht-donker. Stel dat ik nu bijlicht met een tamelijk neutraal licht, dan zie je dat de schakeringen heel wat feller zijn, dat ik heel wat meer contrast krijg tussen mijn licht en mijn donker. Ik zal nu de temperatuur veranderen van mijn lichtbron naar koud licht en Hans de atmosfeer van mijn stilleven verandert, gewoon omdat ik daar koud licht op zet. Nu, stel dat ik er warm licht op zet, dan krijgt het geheel een mooie warme gloed. Als ik dit nu uitzet en ik heb hier nog een hele mooie daglichtlamp, dan zie je dat opnieuw het Hanse tafereel verandert. Je belichting is dus heel belangrijk en speelt mee in het volledige verhaal van je schilderij of je tekening.
Dit is de onderschildering in acryl. De donkere partijen, daarvoor heb ik gebruikt ultramarijn gemengd met gebrande omber. En voor de witte partijen heb ik gewoon titaan wit gebruikt. En nu zal ik verf mengen om een eerste laag in olieverf op te brengen. Als ik nu het kleurwiel hier in het lichte gedeelte hou, dan zie ik dat hier toch een soort gelig iets in zit. Of misschien een klein beetje oranje zelfs. Dus groen is het zeker niet, blauw is het ook niet. Maar ik zie wel heel veel blauw. En misschien zelfs blauw-violet in de schaduw. Wat ik nu kan doen, dat is een complementair kleurpalet gebruiken. Bijvoorbeeld blauw-violet. En het complementaire kleur van blauw-violet is dan geel-oranje. Dus als je het kleurwiel bekijkt, ik zal het eventjes dichterbij houden. Dus je hebt hier blauw-violet. En als ik het kleurwiel naar boven breng, dan zit dit hier pal tegenover deze kleur. En dan krijg ik geel-oranje. Dus dit zou ik kunnen gebruiken in het vaasje wanneer ik dit schilder. Wat heb ik nu klaargelegd als kleur? Dat is titaan wit, gele oker, cadmium geel licht. En hier heb ik ultramarijn en alizarine crimson. En hiermee kan ik een paars maken. En dit paars kan ik ofwel naar de koele kant laten gaan met mijn ultramarijn, ofwel kan ik naar de warmere kant gaan met deze rode alizarine. We gaan zien. Ik heb hier mijn teststripjes. En oké, we beginnen. Het is een wit voorwerp, dus ik begin zeker met wit. Dat ik zal tinten met een klein beetje geel. Maar ik zie al direct dat het te geel zal zijn. Ik denk dat ik voor mijn eerste laag gewoon titaanwit zal gebruiken, of misschien met een klein beetje. Dit is hier iets een gemengde versie, maar is te geel. Dit zal beter zijn.
Dus dit is het voor het meeste van de witte partijen. En dan heb ik nog een deel die tussen blauw en dit hierin zit. In de overgang van mijn licht naar mijn donker. Dus zal ik weer een klein beetje van dit geel bijmengen. En ik zal er waarschijnlijk meer moeten maken. En daar zal ik een klein beetje van dit mengsel moeten bijvoegen. Ik moet dit nu wel nog eerst gaan mengen. Dus ik ga dit hier doen. Eventjes de tubes opzij. Dus dat is echt heel sterk. En ik heb daarvan een lichte versie nodig. Dus ga ik opnieuw wit nemen. En eerst mijn tonale waarde naar beneden halen. Anders zal dit direct veel te donker zijn. Ik heb daar een klein beetje meer alizarin bijgevoegd. En als ik dit nu bij het wit voeg, zodanig dat dit wit koeler is. Dus dit is de overgang naar de koelere kant. En dan heb ik schaduw en ik heb diepe schaduw. Dus ik kan dit hier gebruiken als diepe schaduw. Maar ik zal het een klein beetje verminderen in kleurkracht.
Wat ik nog zal doen is een klein beetje rauwe omber bijmengen. Om de intensiteit naar beneden te halen, want de kleur is veel te intens blauw. Dus voeg ik daar uiteindelijk oranje bij. Dit is een heel laag intens oranje. En je ziet dat de intensiteit van de blauw inderdaad naar beneden gaat. Ik ga dat eventjes opzij zetten. Dus ik moet nu eigenlijk hetzelfde doen. Maar voor schaduw die minder donker is. Dus we gaan zien. Dus dit is mijn tweede schaduwkleur. Maar is mij nu ietsje te rood. Dus ik zal daar opnieuw wat blauw toevoegen. En opnieuw de intensiteit naar beneden halen. Oké, dat is beter. Veel problemen met kleuren zijn echt wel dat de intensiteit van de kleur te hoog is. Wij denken altijd dat de intensiteit veel hoger is dan ze werkelijk is. En daar zitten heel veel problemen met mengen. Oké, dus ik heb nu 2 lichte kleuren en ik heb 2 kleuren voor de schaduw. Ik ga proberen om dit op die manier te schilderen. Dus een eerste laag. En natuurlijk kan ik nog onderling mengen. Ik kan nog opnieuw wit bijvoegen. Of kan het nog donkerder maken. Ik ga zien wanneer ik aan het schilderen ben wat ik nog moet doen.